Inmiddels ligt het er al 10 jaar en is er heel veel verkeer onderdoor gereden. Maar de vraag is, steken er ook genoeg dieren over? We zijn nu aan het einde van dit ecoduct over de A2, of aan het begin, net hoe je het bekijkt. Ja, is ooit aangelegd voor de natuur, voor de dieren, voor de planten. Werkt het? Nou ja, dit werkt zeker. We hebben er natuurlijk overheen gelopen en dan zie je al dat er een enorme variatie, in ieder geval aan planten te zien is. Dus het is al een leefgebied voor heel veel soorten. Ja. Maar ecoducten zijn natuurlijk vooral aangelegd als verbinding tussen Dat natuur en dieren dieren. veilig de weg over Ze moeten kunnen steken. in dit geval echt van de Weerterbos naar de Weerter- en Buedelerbergen kunnen komen op een veilige manier. Ja, en dat werkt. Ja. Hoe weten jullie dat? Hoe meten jullie dat? Nou, je kan natuurlijk kijken met de bekende wildcamera's. We hebben hier af en toe wel eens een wildcamera hangen. Ja. Maar de kleinere soorten die mis je dan. Die zie je gewoon niet op die camera. En wat je dan kan doen is gewoon met bijvoorbeeld hulp van vrijwilligers kijken wat er leeft. Of hoeveel soorten waar hebben we het over? Hoeveel aantallen? Zowel planten als dieren is dit een heel goed onderzocht gebied. En er zijn bijna 1000 soorten waargenomen. Nou, en dat is voor het kleine stukje wat we hier overheen hebben gelopen. Inclusief 2 kunstwerken, zoals Rijkswaterstaat dat zo mooi noemt. Hè? De ecoducten met een betonnen bodem en een meter grond. Is dat heel veel. Ja. Heeft het zijn eigen leefgebied in die zin, maar het blijft wel een verbindingszone, hè, van de ene kant naar de andere kant. Ja, nou, kijk, er zitten natuurlijk verschillende stukjes in. Hè. Een stukje bos langs de randen, met name struikvormen staan erin. En een open zone met behoorlijk wat hei. Ja. Nou, zowel aan de zuidkant, de Weerter- en Buedelerbergen, als in het Weerterbos, daar is het wel wat minder, heb je dus heidestukken. Dus beesten die van heide houden, kunnen lopend nu van de ene naar de andere kant komen. Ja. Bos. Ik zag net al een koolmees, dan denk je, ja, dat is maar gewoon een vogeltje. Ja. Maar koolmezen houden van struiken en bomen. Dus die volgen ook de verbinding hier langs het ecoduct om van de ene naar de andere kant te komen en kunnen niet beneden worden doodgereden door een vrachtwagen. Die steken ook over, hè? Okay. Dit is een zuidelijk spitskopje. Dat is een sprinkhaan die, je kan al wel zien dat hij behoorlijk lange vleugels heeft. Ja. En die kunnen daar toch wel behoorlijk goed mee vliegen. Dus dit zegt wel iets over wat hier is neergelegd? Nou, het geeft vooral aan dat er heel veel soorten ook van het gebied zowel gebruik maken als leefgebied en ook als verbindingszone. En in dit gebied komt ook de veldkrekel voor. Ja. Die komt wel aan de zuidkant voor, op de Weerter- en Buedelerbergen. En die is sinds 2012, toen hier de eerste stappen van het ecoduct zijn gezet, nu aan het oprukken richting het Weerterbos, waar die niet voorkomt. Okay. Die soort kan niet vliegen. Die moet alles lopen. Hierdoor wel een beetje. Ja. Maar omdat we hier een geschikt leefgebied hebben gemaakt, kan die dus stapje voor stapje, letterlijk, naar het Weerterbos komen, waar we ook geschikt leefgebied hebben. Dit had ik helemaal niet verwacht, hè, bij een ecoduct. Nee. Maar ik begrijp, we staan tussen de ecoducten in, hè? Ja, klopt. Er zijn 3 poelen aangelegd. Die liggen aan beide kanten van de ecoducten, dus op de opgangen liggen een poel en ertussenin. Die amfibieën die kunnen maar, laten we zeggen, maximaal 500, misschien 2 kilometer afleggen van poel tot poel. Ja. En als we dan een schitterende poel met riet eromheen en lisdodders voor die beestjes klaarleggen, dan vinden ze het natuurlijk ideaal om daar een tijdje in te leven en misschien eens door te lopen naar de andere kant. Het helpt hun wel om, zeg maar, de oversteek ooit te maken. Ja. Kijk, amfibieën leven een gedeelte van de tijd vaak op land. Dat kunnen ze best. En dan kunnen ze dus ook wel eens een stukje wandelen in de hoop een nieuwe poel te ontdekken. Ja, en dat kan hier. Dat kan hier, ja. Dus dat is ook weer, hier helpen dus ook weer verbindingen via een ecoduct. Want op die weg wordt ze plat gereden.